Ed Smeets wordt de nieuwe deken van Venray. En hij volgt daarmee Harry Smeets op die in december de bisschopszetel in Roermond overnam. Op een goede dag gaat de telefoon en dan belt de vicaris-generaal van het bisdom met het verzoek of je op korte termijn een keer langs kunt komen. En dat is in de voorbije weken geweest. En toen ik bij hem zat, toen zei hij van we hadden graag dat je naar Venray ging om daar de huidige bisschop op te volgen als pastoor-deken van Venray. Naast pastoor is Smeets ook vicaris voor liturgie en kerkmuziek. Onder andere ook muziek is mijn ding, kerkmuziek, liturgische muziek. Het Gregoriaans neemt daar een hele prominente plaats in, maar er is veel meer. Dus ook prachtige Nederlandstalige muziek en ook schitterende meerstemmige koormuziek. Maar het Gregoriaans heeft wel een streepje voor, ja. En net als Harry Smeets wil Ed zich graag in de Venrayse gemeenschap laten zien. Dat ga ik in ieder geval ook proberen te doen, zoals ik dat nu ook probeer te doen in mijn parochies in Ubach of Worms. Pastoor is natuurlijk op de eerste plaats pastoor in zijn kerkgebouwen, waar hij de liturgie viert, waar hij het geloof verkondigt. Daarnaast natuurlijk, hij geeft catechese, hij geeft geloofscursussen, alle dingen die de pastoor moet doen, onderhoud van gebouwen ook. Maar daarnaast heeft hij natuurlijk een hele grote groep van vrijwilligers, medewerkers. En met z'n allen samen, tenminste dat proberen we nu, maar wat ik begrijp is dat in Venray niet anders geweest onder de vorige dikke Smeets. Allemaal samen, pastoor met zijn medewerkers, met zijn vrijwilligers, proberen present te zijn buiten de muren van de kerk waar mensen zijn, waar mensen leven. En daar de vreugde van ons geloof en de vreugde van het evangelie en de boodschap van het evangelie uit te dragen naar velen toe. Uw voorganger vond het bijvoorbeeld prachtig om de kermisattracties in te zegenen, de oldtimers tijdens de toertocht. Gaat u dat ook doen, dat soort dingen? Ik ben daar zeker niet tegen. Het is mij niet bekend in de huidige plaats waar ik nu ben. Maar als dat hier gebruik is, dan doe ik daar graag aan mee. Ik begreep net van iemand dat de carnaval in Venray op een hoogstaand niveau plaatsvindt. En dat mijn voorganger daar ook graag aan meedeed. Dus wat dat betreft kunnen we de traditie die we nu in Ubach over Worms hebben, hier in Venray graag voortzetten. Ja. Met Pasen neemt Ed Smeets afscheid van zijn huidige parochie Ubach over Worms. Het zou niet goed zijn als dat niet moeilijk was. Ik ben daar 14 jaar geweest en als pastoor ben je, je staat toch ergens in het centrum ook van het dorpsleven. Bijvoorbeeld de kinderen in de klas nu, die nu het vormsel doen, die heb ik zelf gedoopt, 12 jaar geleden. Alle overlijdens van de laatste 14 jaar die in de kerk geweest zijn, ja, daar ben ik bij betrokken geweest. Ik heb met heel veel plezier tot nu toe altijd mijn priesterlijk werk gedaan. En ik ga er volop vanuit dat we dat hier in Venray zo kunnen voortzetten. Een week later, op 28 april, zal hij als deken worden geïnstalleerd in de Petersbandenkerk.